Ik ben met dit schip, ben ik een miljonair zonder cent. Je bent flink onder de beun. De beun net, dit is gewoon een hobby en deze woord is voor jezelf. Maar dit warme waar was toch liever varen dan onder schilder? Ja, maar als soms maar een keuze maak je, nou een keuze maak je, maar je erachter staan. Ja. Nou, wij deze keuze maken en we zijn, nou, het is dan zo, dan hoor je maar meer. Maar dit hier, we deze klein maken voor het hoor je. Ja, hoe heet het? De Black Pearl? Nee. Hij komt gereed hier. Maar neem eens mee, wat moet er al hier gebeuren? Want ik zie jou binnen ontschuren. Nou, Wat zit er al hier op de lijst? een hele broder. Even zien. Zo, we hebben hem gekocht. Dan wordt uiteindelijk een opknapper. Zoals die direct te keer. Van het is een opknapper. En er moest redelijk wat gebeuren. Maar hoofdzaak verwerk. Motor weer steken. Dus de motor hebben we er dan de motor gekocht. Ja, dan gaat het benwerk al je skiermaatje misschien even lakken. Wat naar je begeleiding erin. Naar je gedeentjes erin. En dan is er weer een nice skip. En dan is er uiteindelijk, want het is een Gillison skipper. Dan is er uiteindelijk voor de Gillison Club daar een Gillison red van ondergang. Stiert de vrouw er een beetje achter? Nou, dat is juist wel. Je had de handen onder het stof, hé. Ja, maar dat is een vrouw, jongen, die draait haar de hand net om voor het werk. Hè? Ik geniet liekevoller van het opknappen dan ik van het varen. Ik vind beide mooi. Ja. En als een schip kan, zat ervoor leidt en ik kon ermee varen, dan ben ik een heel gelukkig mens.